En dit is het nieuws van vandaag. De politievakbonden APVO, SAP en NAPB hebben vanochtend politieagenten uitgenodigd voor een informatiesessie. De bonden hebben alle geuniformeerde agenten opgeroepen om te komen. De overheid wil 12,5% op de ambtenarensalarissen korten en de bonden zijn het daar niet mee eens. Eerder gaven ambtenaren op Sint Maarten al aan het niet eens te zijn met de geplande korting op hun loon en ook op Aruba zijn enkele bonden tegen. Nederland geeft de eilanden leningen om de financiële problemen op te vangen die worden veroorzaakt door de coronacrisis. Daarbij wordt als voorwaarde onder meer gesteld dat er moet worden gekort in de ambtenarensalarissen. Die moeten 12,5% inleveren. Ministers en parlementariërs moeten zelfs 25% inleveren. De Extra opent vandaag met het bericht dat volgens hospitality-organisatie Tjata Curaçao er klaar voor is om toeristen te ontvangen. Daarbij gaat het om mensen uit Nederland die naar Curaçao kunnen komen, maar eerst 14 dagen in een hotel, resort of appartementencomplex kunnen worden ondergebracht. Volgens de organisatie zouden hiervoor al vanaf volgende week toeristen moeten kunnen komen en zijn deze week inspecties gedaan. Tjata wil zo snel mogelijk weer aantrekkelijk zijn voor toerisme, wel met inachtneming van de 14 dagen quarantaine. Oud-minister-presidenten Maria Liberia Peters, Don Martina, Mena Codet en Ben Whiteman hebben gisteren een bezoek gebracht aan gouverneur Lucille George Wout. Ze hebben met de gouverneur gesproken over hun bezorgdheid over de uitlatingen van Nederland richting Curaçao. Na afloop zei Liberia Peters dat het een goed gesprek was geweest. Wat betreft de inhoud is vooral de opmerking van staatssecretaris Raymond Knops slecht gevallen bij de ex-politici. Die stelde onlangs tegen de Tweede Kamer dat Curaçao, Aruba en Sint Maarten hun autonomie niet kunnen dragen. Er zijn werkgevers op Curaçao die misbruik maken van de huidige nauwregeling. Dat zegt Kenneth Valpoort van vakbond Horecaf. Hij zegt vandaag in de Extra dat hij verschillende berichten heeft gekregen van mensen die minimumloon krijgen en waarvan hun werkgever meedoet aan het nauwtraject, maar dat die mensen toch 20% van hun salaris moeten inleveren. Dat is niet correct, zegt Valpoort. Mensen die al een minimum salaris krijgen kunnen niet verder gekort worden. Het parlement van Curaçao heeft gisteren een motie aangenomen waarin ze haar steun uitspreekt voor de overdracht van aandelen van de PSB-bank naar de nieuw op te richten APC-bank. Volgens het parlement is die stap noodzakelijk om de PSB-bank financieel sterk te houden. Met voltalligheid van stemmen heeft het parlement daarnaast gisteren een motie aangenomen waarin de regering opdracht wordt gegeven een forensisch onderzoek te doen naar de schuldeisers van de PSB-bank. Volgens het parlement moet worden gekeken of alle leningen wel volgens de regels zijn afgegeven. Functionarissen van het X-team hebben gisteren opgetreden tegen mensen die illegaal gebruik maken van terreinen die niet van hen zijn. Onder meer in de wijken Juan Domingo en Samilibe zagen ze een plantage en zagen ze huizen die gebouwd werden op terreinen die van de overheid zijn. De betrokkenen zijn gewaarschuwd en er wordt later teruggekeerd. Verandert er niks aan de situatie, dan zal er worden opgetreden door het X-team. Extra kreeg gisteren beelden van 2 hamerhaaien bij Playa Piscador op Westpunt. Normaal zijn er vooral veel schildpadden in het water, maar gisteren waren er dus 2 van dergelijke haaien te zien. Niet compleet opmerkelijk, er worden vaker haaien gesignaleerd rond Curaçao, maar het levert wel mooie beelden op.